het begin is het echt gestart als een geluidsproject. Ik wilde echt een geluidsarchief maken van de polder. En ook vooral met het idee om dat voor de toekomst te bewaren. Zodat je echt over 100 jaar nog kan horen hoe die polder klonk nu. Ik wilde wel dat ik niet zelf degene was die de geluiden zou verzinnen. Wat het geluid van de polder maakt. Dus daarom ook de oproep in het Witte Weekblad. Ik wilde graag dat zeg maar, wat die poldersound inhoudt, dat die ook voortkomt uit het aandragen van ideeën van mensen die hier wonen. Dus het is niet mijn aangedragen geluid. Het is niet ik die al die geluiden bedacht en verzameld heb. Ik heb eigenlijk alleen maar opgenomen wat de lokale bevolking aangedragen heeft aan mij. En dat is heel veel muziek. En dat is heel plezierig. Daar hebben meer dan 120 muzikanten aan meegedaan. En de geluiden die zijn in de minderheid. Er zijn vliegtuigen aangedragen, krekels, natuurgeluiden, oogstgeluiden, een krukjesgemaal. Iemand heeft zijn papegaai aangemeld. Ja, het is natuurlijk ook een geluidsportret van de polder. Je kan het echt zien als een portret van een bepaalde plek. En ik denk ook als je de cd's beluistert of de LP's draait, dat je ook echt een indruk krijgt van wat voor mensen hier wonen en wat voor gemeenschap het is. En in die zin zie ik het echt als een documentair kunstproject. De basis van het hele idee is eigenlijk ook mijn grote liefde voor Alan Lomax. Het is een Amerikaanse songhunter, songcatcher, die in de jaren 20 in Amerika heel veel veldopnames gemaakt heeft van lokale muzikanten. Vooral veel slaven in het veld, gevangenissen, zo dramatische opnames heeft gemaakt. En ik vind het prachtig zoals hij die muziek heeft vastgelegd en dat je die nu kan beluisteren als echt een historisch geluidsmuziekdocument van toen. En eigenlijk is dat wat ik ook een beetje met dit project wilde, dat ik iets voor de toekomst wilde maken. En dat de cd eigenlijk is zoals een fles wijn, dat die eigenlijk pas over 75 jaar op zijn mooist is. En dat je dan pas kan horen van wat voor soort geluidsarchief je in handen hebt over vroeger.